groot allemaal. Deze is ook leuk, hè? Ja. Jiske en bloemen. Mijn bloem. Mijn bloesem. Hoe lang zijn jullie al samen? Jezus, ik ben niet van de getallen. Ik ken haar vanaf mijn 14e. Ik ben getrouwd met mijn buurmeisje. Maar ik ben een beetje een laadbloeier. Ik kreeg pas van die vlinders toen ik een jaar of 25 was. En zij heeft mij eigenlijk altijd achterna gezeten. Ja. En nou was ik de verjaardag vergeten. Nou, dat zijn punten. En ze werd 60. Ja. Dus dat waren dubbele punten. Maar nou heb ik een paar mooie foto's van haar. Die doe ik in een lijstje. En dan ga ik haar daarmee verrassen. Dat is een gemorrel. Maar had je gehoord dat er maar heel weinig mensen zijn die een langdurige relatie volhouden? Hoe komt ja, dat? Ik hoor daar wel eens wat over. Ik kom in mijn omgeving ook wel wat tegen natuurlijk. Maar we leven ook natuurlijk in een maatschappij waar alles maar kan. En de mensen doen weinig meer aan hun innerlijk leven, aan hun geestelijk welzijn. Het gaat allemaal om hebben. Ja, en die wijven die moet je ook hebben. Hoe meer, hoe beter. Want het is toch helemaal super. Hoe meer je neukt, hoe beter het toch is. Nou ja, een beetje dat volk zoals ik, die oude stempel, die denkt daar anders over. Wij houden meer van stabiliteit. Weet je, maar hoe komt het dan? Want mannen zijn toch niet veranderd, of wel? Ja, mannen zijn enorm veranderd. Moet maar kijken, ze hebben tegenwoordig luchtjes op. Ze hebben luchtjes op en ze doen dingen met hun haarknotjes. Het worden net en ze maken hun baardje en houd toch op, man. Je moet elkaar liefhebben. De mensen zijn vergeten wat liefhebben is. Liefhebben. Liefde is geen gevoel. Liefde is een daad. Aan liefde moet je werken, aan een relatie moet je werken, elke keer opnieuw. Het blijft een constante soort van inspanning, een sport om elkaar weer te vinden in dat midden. De man en de vrouw in het midden, hoog en laag en dik en dun, het midden. Als de man wordt als een vrouw en de vrouw wordt als een man, zullen ze samen één zijn en de berg kunnen verzetten. Het geheim van onze liefde is trouw. Zij is zo trouw als een hond, dat ben ik ook. Maar kost dat moeite? Ja, maar het levert meer op als dat het kost. Het levert gewoon stabiliteit op in je leven. Gewoon heerlijk. S'avonds, als ik naar huis rijd, ben ik al blij. Lekker naar mijn wijf en naar mijn hondje. Helemaal top, jongen. Hoe denk je dat ze reageert? Want jij bent niet de man die wel eens een bloemetje meeneemt, wel? Nee, ik ben niet van de cadeautjes. Ik ben meer van de actie. Ja? Ja. Als je een verdrietige bui hebt, dan maak ik er vrolijk. En als je zoals de laatste tijd veel pijn hebt gehad, dan zorg ik dat ik ervoor er ben. Nee, maar hoezo heeft ze pijn dan? Ze had net chemokuur achter de rug. Ze is ziek. Ja, maar ze is een winnen. Ja. En ze is geopereerd en we winnen. Let maar op. Ja. Wij winnen altijd, jongen. Ja. En merk je op zo'n moment hoe sterk de liefde is, als het dan echt even tegen zit? Ja. Dat is echt. Hoe langer je het vol kunt houden, hoe meer dalen je genomen hebt, hoe groter je landkaart is. Hoe meer je gezworven hebt door elkaars ziel, door lief en leed, ja, hoe meer je kunt hebben. Dat is toch logisch? Oefening baart kunst. Liefde is uiteindelijk een kunst. Levenskunst. Ja. Hey Jeske. Ja? Kom eens even kijken bij me. Ik was natuurlijk je verjaardag vergeten. Ja, ja. Oh joh. Hey joh. Heb jij die foto's laten maken? Ja. Nou zeg. Niks voor hem. Nee, is niks voor hem, nee. Nee? Niet echt, nee. Hij vergeet verjaardagen altijd. Waar komt ze te hangen, Romeo? Spijkertje. Hij hangt al bijna, jongen. Oh man. Jongen. Er is maar een klein gaatje. Ik heb hem. Jitske, want hij heeft natuurlijk weer allerlei filosofieën erop losgelaten. Maar wat is volgens jou het geheim van een langdurige, leuke relatie? Moeite doen voor elkaar. Liefde is een keuze.
Ja? Ja. Toch een werkwoord? Ja, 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 is een keuze. Ja. Nou, daar heb jij zo'n heel verhaal over moeten houden. Zij doet het ineens in. Ja.